de kraonkelt, dat is de kraonkelt. Stemming brengt voor, daarom zing voor. Schot wat maar en zende in. Hey Paul, nou, gaan we de hele rest erin zetten. Paul, jong, je hebt zo lang op moeten wachten. 4 ook. En ik weet niet bij meer angst het nu, maar ik zeker weet. En Ron zei tegen me gisteren, als ze het alles af hebben, dan zussen ze wel lachen. Dan is de spanning een beetje weg. En dan komt Geer op, en dan is de spanning weer terug. En dan hebben ze alle recht toe. Jong, luister. We hebben vooral bedacht wat we met gaan doen. Maar we hebben die 2 man, bijzondere lui, hebben hier op de bühne staan. Dat is Ricky, de stylist. En dat is Larry, de barber. En we hadden gedacht, Paul, toen ze jeugdprins was, hij is alleen geen baard. Toen zag ze precies hetzelfde doen. Dus, voor zin van plan, verdoen dat gewoon. Trouwens, hoe is dat zelf op de grond? Ik heb weer vergeten natuurlijk. Stelletje, onneuzelig. Wel, wat kunt eraan? Ja, hoe is het er halen dan, hè? Oh, laat me gooien. Oh, dat zijn die andere, god. Kom eens een beetje zeiltje aan. Nou, dan legt dat maar een zeer sneer. Want ja, zo lief gewet, van houten in Nederland terug. Tenminste, Paul, denk ik. Paul, heb ze nog een hummel gedaan? Ja, wacht, doe het trouwens even doen. Ja, en zo houdt ze natuurlijk een beetje de spanning erin, hè. Dus we gaan hem een beetje de make-over geven. Een beetje. En Paul, hij had altijd nog wel een beetje het probleem dat er niet gescharen is. Ik weet niet hoe het nog komt op, maar ja, hij had er toch een broertje doen aan dat scheren. Heb je wel een soort geschilderd? Dan hoop ik dat er geen bloemendekking is hier geschilderd. Kom, ja Paul, zet ik daar maar eens neer, kom. Ga maar eens lekker zitten, kom allemaal goed. Doe hem de slabber eens even om.
dat Kemper. Daar. Wat lief? Wie komt waarbij? Nee, ik krijg geen koffie. Larry, best zo weet, joh. Bino. En je weet dat, bij een echte kapper, tegenwoordig, is dat een hele hype op internet. Is het al zacht. Dat hebben we misschien nog geen eerder moeten doen. Door mij? Nee, ik heb dat niet in de magnetron. Ja. Ja, dat doet het in de magnetron, man. Dan gaat het wel vlotter. God, man. Als je ook dit allemaal zelf regelt. God. Het is ook altijd hetzelfde met die jongen. Ik ben blij dat ze Auwt Prinse zijn. Dat is nog ene. We hebben 20 minuten. Hoeveel is dat? Is dat voor de foefa? Is een lekker zoek wat ze doen. Nou, ik weet niet of je Paul dat eens bekeken hebt. Maar Paul, kijk eens een beetje naar achter. Doe eens je kin omhoog. Doe eens je kin omhoog. Als je het nogal een vrij corpulente neus. En die vrij corpulente neus, dat stuk heel vaak wel eens haargoed. Ik weet niet of je dat wel eens gezien hebt, die Paul. Heb je dat wel eens gezien? Af en toe dan denk je, dan moest je toch even bijwerken, Paul. Dat moest je toch af en toe even doen. Dus, ja. Je mag er wat voor gaan doen. Ik heb hier een tuutje harde wax bolletjes. Ik heb hier zo'n fijn stekje. Wacht, ik ga eens even kijken. Passen er niet naast? Ja, jawel. Het is groot zat hiernaast. De Astrid. In die ding boven. Nee, ik weet niet. Ze zal zo easy. We moeten even het bijhouden. Niet hij natuurlijk kunnen voorbereiden. Maar dit is veel te leuk, want dan kind er een beetje zweten. Kijk, Rick kan natuurlijk... De kind zal alvast beginnen even met zijn gezicht te reinigen. Want ja, ik denk dat dat wel belangrijk is. Er moet altijd even goed zuiver gemaakt zijn van tevoren. Toch, Rick? Rick, vertel eens even, wat best aan het doen. Nou, we gaan als eerst even gezegd dat we het zuiver maken, hè. Dat we daar dadelijk een mooie gezichtsmasker op kunnen zetten. Dat er ontspannen bij zit. Ik ben een beetje gestrest. Hij ziet er gestrest uit, hè? Ben je gestrest? Nee. Dus we hebben inderdaad even een verkoelend masker. Je kunt er alvast even aan wennen. Alvast even rustig tot rust komen. Voel je rustig? Nee. Je voelt je nog niet? Nou. Even nog het? Oh. Ja, ik moest even zo'n leuke baan doen. Dat is altijd leuk. Ja, andersom. Ja joh. Kijk, dat is even je oor gevoeld. Het zit er aan vast, dat hoor je. Hij heeft zich voorbereid. Nee. En Rico, hoe best hij? Oh, hij is natuurlijk naar die magnetron. Die nog in geschiedenis steeds. We hebben wat? De oren. De oren goed zuiver. Hartstikke, hè? Ook. Ik moet even de naast zuiver maken. Van tevoren. Nee, dat kun je. Als het goed is. Begint het al zacht te werden, of niet? Is dat het eten? Enrico! Oh, we hebben nog 10 minuten. Oh, doe maar rustig. Ja, ik ben nog wel weg. Je mag geen trom bij wil ik niet, man. Doe maar rustig. Geur, maar dat we nog even hebben. Ja, voel je al rustig? Voel je de kalmte? Ben ik rustig? Voel je rustig? Ja? Oh, fijn. Ja? Als ik dikke wegblijf, voel ik me rustig. Als Rico wegblijft? Ja, dat snap ik. Dat geeft wel heel veel rust. Rico, kom maar terug. Ja, ik ben nog gewoon geen speed als een wiet. 20 seconden, 19 seconden. 19 seconden.
Zo braaf. Zeg eens wanneer het 11 is. Ja, ik heb het. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3 en 3. Ja, ik ben er. Is het daar? Is het week? Ja, dat is week. Oh, wacht. Dan leg ik even naar mee. Ik heb Astrid er nodig te kijken, worden er net slap. Normaal zou ik dat zeggen met mijn vrouw, maar die zit in de zaal. Kom maar eens niet eraan, ik met slap. Verzin hier heel even. Ja, dan moest je even een beetje prepareren natuurlijk. Dat magische krachten. Wat is dit nou? Nee, ja, even veulen of het niet te heet is. Ik zou niet willen dat het naast. Wacht even, wacht even. Hey, wacht. Wat een zweet en liefde. Wat een zooi is dit even. Heb je even zit wel eens je broek? Oh, ja. Dit is fantastisch. Dit is fantastisch. Je kent het. Hey, is het... Oh, wacht. We hebben een wat het echt kent. Oh, we hebben kom, duur dit allemaal Kijk, de minder... de oren, hè? Daar heeft er minder last van. We hebben trouwens een barber... Geen een barbaar, maar een barber. Vandaag, oh, ja, mooi. Ach, maar hebben we een microfoon? Of niet? Hey, dat ken nog in de oren volgens mij, ja? Nee, dat laat me niet. Hey, barber, ken het ook in de oren? Ja, dat kennen de oren. Maar, het heeft al wel gehoord in die oren. Dat gaat niet doen. Fantastisch, veel man. Verkennen met 4 man tegelijkertijd doet rieten. Zal ik doen dat bij de hoes? Ik ga de oog wassen. Ik heb ze voor de tijd van de vrouw gebruikt gezien. Heb je zoiets waar ben ik aan begonnen? Hey, barber, kom eens hier. Kom gewoon nu. Niet te halen? Zachtjes. Nee! Oh. Ja. Oh. Zo doe ik dat doe zo. Nee, zachtjes, voorzichtig. En eigenlijk met een beetje geweld, hoppa. Nu hebben we even 4 man nodig. Even 4 man. Nou, wacht even afkeulen. Ja, maar dat moet wel gewoon helzen. Ja. Oh, wacht, dat moet ik niet doen, hè. Ja, het is dus toch gezellig. Godverdomme, hè. Oh, heerlijk. Ik weet niet of je immers ervaring met hebt. Nou, maakt niet doen. Ik trek dat gewoon aan. Gewoon een ene keer. Tot aan de oren. Hé, de camera op 3, ja. 1, 2, 3. Oh, god, ja. Godverdomme. Nou. Maar, dat was nog niet alles. Nee, dat is prima. Zo, dan gaan we eens een beetje naar achteren liggen. Kom eens hier met dat tank. Het gaat schoenen. Toch? Doe het zo. Ik spuit wel, doe uit ze in het gezicht. Wacht even. Achter. Zo. Goed, in schoenen. Wacht, heb ik dat maat? Kijk goed dat ze zelf niet de vinger eraf. Ja, hier nog een handdoek. Zo, je bent eigenlijk. Ja, hoe is dat een handdoek? Oh, hier. Oh, de ochtendjas, kind ook. Ja, wacht, ik heb dat mensen met mij. Ga je doen. Even de koos. Wat we best doen? Ja, ik ben met de eind het zuur maken, maar dat zie hoe je werkt. Dicht in de lijn. Kijk het maar zeggen. Kom maar achter. Kom maar. Verder. Komt ie, ja. Ontspannen. Ontspanning, maar. Ontspanning! Enrico, laten we het toch aan mijn hand doen. Oh, zit er al bloed op? Dat is een botmaat. Dit heeft geen zin. Laten we hem dat doen. Want dit geeft 700 euro. Afgedanigjes. Paul, denk ze toch voor die zo genoeg gepakt hebben, dus de volgende keer. En ze bij ons bij APK was beste en geschalen en de oren doet ernaast. Want we hebben nog een ganse top van de aas. Ik zou zeggen, nu, Barber gaan we hem over meer ja, maar even. Je mag nog steeds een beetje af. Daar zit de Barber ook hier voor niks. Ja. Het kost klauwen van jou allemaal. Hij pakt zich even een nu mens, want het verbleek dat het één mensje toch weer... Ja, dat soort geen mensen in, hè. Wauw.
Hij is al angst. Hij zit er heel ontspannen bij, ja. Er zit er ganz ontspannen bij, zeg ik. Kijk, hij kent het wel. Wie veel ze zich erbij? Kut. Oh. Snap ik niet. Snap ik echt niet. Oh, dit is vooral wel een bakje water. Wacht, dan kunt u fijn even een sop in. Kijk, dat is toch veel fijner. Muziekje. Achtergrond. Iets te veel schoen, denk ik. Ja, dat maakt niet uit. Ga maar een beetje naar achteren. En dat man dat kent dat fantastisch. Kijk het zien, jongens. Een beetje een applaus voor zijn mama. Dat is die blijven zitten. We kregen hem toch wel eens horen. Misschien moest een beetje naar achteren po. Met het kapje. Dat zit er fantastisch. Niet voor het ene verdangen, maar het een is ooit al een zo fijne behandeling gehad van de APK. Ik denk niet. De kumpie gans helemaal ontspannen, gezuiverd, gezopen van de buren af. Dat is toch fijn? Ik denk dat voor onszelf weer overtroffen. Dat is toch fijn voor een jongen? Ik heb het niet geregeld, dus daarom zorg het wel lang is als met hem afgelopen. Gelukkig maar. En we op de vergadering niet te bieden. Ja, en dan is er niet. Godzijdank. Water nodig. Oh, je weet het lekker. Ja, die weet het lekker hier. Wie lang heeft er nog? Oh, dan sniem er al zo, ik heb hem aanvullen. Ik zou zeggen, misschien moet we het boven maar afmaken. Nee? We gaan het boven afmaken. Ik denk het wel, dat is gemakkelijk. Dan kies het gans gedaan. Ja, we hadden maar allemaal niet in de oren zitten en die hebben zo zuur voor je maakt. Nou, Paul, stap maar op, laat het ding maar aan. Jongens, hier voor rechtstijl. Paul, de eerste Auwt Prinse van de Kraonkelaere. We doen hem dadelijk wel de blues en alles aan. Ja, die nog laat dat doen, dan ziet dat ding maar hoe weer vijgen. Ja, APK. Ik zou zeggen, gooi maar een buurtmacht erin. Ja, ik heb het weer waargemaakt. Je komt hier nog, kom je gaasprokken. Nou, oh, ga wacht je lekker als u doet. Paul, draai nog eens op. Oh, ja, dan maar met naar boven, maak het boven maar af. Jongens, hartstikke bedankt weer. Vernummelen met. Doen we met Pietermars afmars voor het APK. Je moet met de kop, hè. Het schoonste stukspel van Gelaen, dat is de kroon, dat is de kroon.